Hallo, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. We hebben weer een heel soort voor die kleerst in. En wie als Herman dat al je vertelt, ging ik gauw naar binnen, want het is koud. Deze week is Jurgen van mij William Scenes Transport Music even in Engeland. Anna Hogedoorn is in de Noorderwien radiostudio en ze vertelt door haar auditie voor The Voice of Holland. En we hadden een eerste clip van Skarrel. Femke, hast ook een Skarrel? En waar bist hij eens? Nou Herman, een Skarrel, ik heb een hele gelukkige serieuze relatie. En ik ben in een huis waar die twee aan het repeteren is. Dat wil zeggen, ze hebben een soort van meeting om te praten over dat nieuwe album. Want dat kwam een Manolien uit. En een van de nummers die er al kwam is vanzelfs Ik Have een Dream. Op dit stuit de single in Friesland. En mij dat nummer was er natuurlijk na dat Eurovisie Songfestival. Ik zit ze vrede als ze een beetje vertrouwen hebben in of dat ik slag het of net. Maar we beginnen met de eerste clip van de Joen. En die is van de louterband William Scenes Transport Music. There's a horse, a butterfly, leaves his senses to an ordinary day. Summer love and he's so far away. Just to know that all the time he played his game with his sense of betray. Now her love is lost and gone. Emptiness and colors of gray, running on another shallow day. I can see through your smile and show your feelings with enormous display. You can spare me all the words you have to say. William Scenes Transport Music had een genre en die werd het in Canada. En het werd dan ook heel lastig om de nummers van het album te schreeuwen. Het album zelf had heel lang door voordat het uiteindelijk clear wie. Maar nu werd het de genre weer in Nederland en dus gaat de band op volle kracht vooruit. There's a horse, a butterfly, leaves his senses to... William Scenes Transport Music is in 2005 begonnen met de opnames van een album. Er wien en binnenhege verwachtings van dit album. Maar het is er nog net. Egbert van der Werf, ex-zanger van de band Travers en Lucas, won in 2004 ook nog de Grutteprijs van Friesland. En hij kreeg Jan-Peter Hoekstra, bekend van de band Cresip en de Shears, vieren om bij de band te komen. Dat hij de Frieske drummer Gilbert Terpstra, bekend van de band Briekebek en het Jan Kobus Drum & Bass Ensemble. Er kwam in 2004 een single Walking Around Oblivious en die werd overal met applaus ontvangen. Van de Oor, Radio 1 en Herman Zijlstra en Wim Brons van Omroep Friesland. Maar Gilbert ging naar Canada op avontuur met zijn vriendinnen. En hij kwam pas in 2010 waarom.
En het album lijkt nog heel tijd op de plank. Nou ja, ik ben in Canada gebleven en tot 2010. Toen kwam ik terug, begin 2010. En toen waren we weer reunited. Eindelijk. Daar had ik heel veel zin in. Op het moment dat jij terugkwam, ja, dan denk je, dan gaat er iets gebeuren, weet je, iets heel dynamisch. Maar dat gebeurde gewoon niet. Dat had best, ja, het heeft een aanloop van een dik half jaar gehad, denk ik. Ja. Dat bleef nog wel weer hangen. Dus, en ook omdat Jan-Peter natuurlijk wel vrij druk was, nog steeds is, met allerlei bandjes en projecten en toestanden. Duurde dat ook nog eens. En onze producer Frans had het ook vrij druk. Dus het stapelde eigenlijk weer langer en langer op. Pas aan het einde van het jaar, toen zijn we eigenlijk gewoon aan nieuwe opnames begonnen. Voor een volgende plaat alweer. De band kon wel een leuke boost broeken. En die kwam in de vorm van een uitnodiging voor een festival in Liverpool. Met alle Beatleske bands in de Cavern Club. Werd de auto bent de Montana Zekje hier. Dat wie een groot feest en de inspiratie voor de clip. Sunken Eyed. Met z'n vieren is sowieso al mooi, ook al ga je naar Exmora, zeg maar, in een busje. Maar om nu naar Liverpool te gaan, de Beatles-stad. Give it a huge welcome to William Scene's Transport Music. Thank you, David. De eerste avond ook, we waren zo opgeladen dat alle nummers gewoon Veel te snel veel te snel gespeeld zijn. Weet je wel, het publiek dat was zeer enthousiast. Maar al die tijd, sinds 2008, hadden we niet meer gerepeteerd. Nee. Dus we hebben alleen in een hotelkamer hebben we eventjes, ja, ik ben drumstokjes op het bed en akoestische gitaar en zingen. Hebben we die nummers doorgenomen. Ja. En zo zijn we het podium opgegaan. Dus. Het was zelfs een dikke grote goeie Beatleske vibe op wij naar Liverpool. En Jenny Pissot, de vriendinnen van Gilbert, maken opnames voor de clip. Ik heb ze eigenlijk op de voet gevolgd. Letterlijk en figuurlijk. En ik heb alles gefotografeerd en gefilmd. Ik weet niet of ik zozeer een handelsmerk heb, maar ik weet wel dat ik toch met minimale middelen iets heel goeds wil neerzetten. Ze maken ook een clip voor het Jan Komers Drum and Bass Ensemble. Is dat net apart, een clip meidje met die eigen vrienden erin? Nee, absoluut niet. Dat is juist ontzettend leuk. Nou, ik kom wel vaak in beeld, hoor. Echt niet vaker dan jij, hoor. Echt met jij had de hoofdrol. Je wil het ook goed doen, weet je wel. Je wil het ook niet afrafelen omdat het maar uit moet, weet je wel. Je bent er zo lang mee bezig. Wellicht dat 2 jaar geleden dat de tijd daar ook nog niet voor was, weet je wel. Omdat we er allemaal nog niet klaar voor waren. Egbert was weg. Dan hadden we een album gehad met een band die een plaat niet kon promoten. En nu is de feel is er weer en de sfeer is er weer en iedereen kan elkaar makkelijk weer opzoeken. Eens ben ze dwaalde met 2 albums. Een Nij-Nij-album en het album werd in 2004 voor mij begon binnen. Waarom net een dubbel CD? Daar hebben we al over nagedacht om een dubbelalbum uit te brengen. Gelijk afwezen van het gezeik. Hupsakee, dubbelalbum. Bekken dicht. Nee, we gaan het gewoon houden bij deze plaat. En dan sluit het ook af voor die periode. En dan kunnen we ook verder met nieuw werk. Oh ja, die rode auto, dat is de auto van de Hoes. En dit is de Hoesfoto. En op de vraag wat de release datum wordt van het album... Heb je dan een sigaret? Ik ben intussen in de studio bij de man van die twa. En dat is voor zelfs net zonder reden. Want nog geen Manolien kwam hun tweede album uit, Twaarsprong. En volgens mij zitten hier intussen 2 heel tevreden heren, of net? Wij zijn zeer tevreden, ja. Het gaat als een tierenlier. Ja, het album sloeg heel erg om. Dus, en voort ik heel heeg binnen in de album top 100. Heel erg heeg, ja. Dat hier net hier. Plakje Sontje leuk, hè? Plakje Sontje, ja. En nu intussen ben we mannen verder. Hoe gaat het nou met die twa? Ja, we zijn zo stiekem alweer een beetje aan het vooruitdenken. Oh ja, wat dan? Oh ja. Jacob, wat dan? Wij hebben de plan om, tenminste ik neem aan dat Krijn dat bedoelt, om vanaf volgend jaar dus met een band op te treden. Dus net zozeer met een band, maar meer met een band. En de band is er nog net, dus wij gaan aanstaan op zieken naar een band. Een soort van bandverkiezing? Nou, zei iets, ja, die 2 zoekt band, iets in die trend. Maar we hebben natuurlijk het Eurosongfestival echt nog. Ja, want ik zei het verleden weekend natuurlijk al, Jim hebben een dream.
En wij gaan dream, ja. Hoe stiert het maar, die dream? Ja. Nou, die dream die is nog even, we dromen nog even verder. Want 1 november dan wordt de uitslag bekendmaken of we eventueel in de voorrondes zitten. Hoe is dat eigenlijk ontstaan? Jacob op een gegeven moment op Twitter maken. Zei van, hey, wat vind je hem daarvan om dat wij iets inzenden voor het Songfestival? En vervolgens pikt Wim Brons dat op. Die belt mij. Van Omroep Friesland. Van Omroep Friesland. En die belt mij. En je hebt toch een mooi het Eurosongfestival. Ik zei, is dat zo? Nou, ik zei, dan maak Jacob maar even bellen. Dus vanuit daar is het baltje heel snel rollen. En maar de platenmaatschappij hebben we online. En we hebben, ik Haan Dream, hebben we ingestuurd. Weet je, we kunnen de rollen tussen nu verdeeld binnen. Hè? De kleine jet meestal wel gewoon wat in de bank in. Dus... Die hoort alleen maar mooi te wezen en te jongen. Ook best het brein. Absoluut. Dat wil hij maar even zijn krijgen. We laten hem gewoon in die waaien. Dat heeft het helemaal niks. Ik ben een stille kracht op achtergrond. Maar nou het wat dichterbij komt, begin je toch wel zo na te denken van nou, stel nou eens dat het wel gebeurt, dan Dan mij hem wel er staan natuurlijk. Dan maken we er wel staan. En dan staan we er ook. Ja, zeker. Dan hebben we er ook zin in. Maar ja, het is afwacht zien. Wij blijven maar bij voor de begrond staan en we zorgen het wel. De band Skarrel die in 2000 mij aan het Frieske Songfestival liet. Intussen had de band een nieuw album uit. In september is die uitkwam, maar de titel Hotel Korsakov. Intussen is er ook een nieuwe clip uit bij een noemer met een hele mooie titel, Fokje Modder. In deze smerige Friese klei loop ik samen zij aan zij met Fokje Modder. Bevroren lippen in de kou, oh mijn god, ik hou van jou, mijn Fokje Modder. Mijn fokje lief, mijn poezedier, samen kraaien van plezier. Mijn fokje lief, mijn poezedier, samen kraaien van plezier. De gure wind grijpt om zich heen. Gelukkig ben ik niet alleen, maar met Fokje Modder. Ganzen spartelen in het rond, vallen stuk op koude grond en op Fokje Modder. Mijn fokje lief, mijn poezedier, samen kraaien van plezier. Mijn fokje lief, mijn poezedier, samen kraaien van plezier. In mijn vlees. Ik ken geen angst, geen pijn, geen vrees, want ik ben bij Fokje Modder. Het eerste vallen van de sneeuw, luidkeels schakend moordgeschreeuw van Fokje Modder. Mijn fokje lief, mijn poezedier, samen kraaien van plezier.
samen kraaien van plezier. Mijn fokje lief, mijn poeseldier, samen kraaien van plezier. Samen kraaien van plezier. Mijn fokje lief, die doet niks meer, getergd door ganzen regen en hondenweer. Mijn fokje lief, die is niet meer, getergd door ganzen regen en hondenweer. In de radiostudio van Noorderwien wie vrienden Wieke jongeres Anne Hogendoorn te gast. Zij die beginde die in mei on The Voice of Holland en skopte terin ik nog heel erg vier. Ze kwam in ieder van de laatste rondes. Verslagjouwer Eduard Rekker wie ek bij Noorderwien aanwezig en die vregen haar het hemd van het lief. Now it's too late for denial. Though you made your mark and thought I was surely sold. Your eyes gave it all away. The cat's got your tongue 'cause you lost all control over me. So why don't you let me be? Don't try to save me. Now the damage is done and I'm second to none. You know that you're a little bit too late. So don't try to save me, 'cause I'll get around and I won't break down. No, 'cause you're a little bit too late. A little too late right now. Nou ja, goed, ik ben geboren in Overijssel. Toen heb ik een jaar of 7 vlak bij Arnhem gewoond. Toen 10 jaar in Brabant. Tussendoor heb ik op mezelf nog in Utrecht gewoond. En nu woon ik in Friesland. En dat is wel het beste waar ik ooit heb gewoond. We kunnen jou misschien kennen. Ja, ja, dat klopt. Ik heb in een kledingwinkel gewerkt in Sneek. Nee hoor, nee. Ik heb meegedaan aan The Voice of Holland. Daar mocht ik blijven tot de halve finale, dus dat was te gek. Nou, ik ben nu eigenlijk fulltime zangeres, dus dat is super gaaf. Dus ik heb echt van mijn hobby beroep kunnen maken. En ik heb zojuist mijn eerste single gelanceerd, A Little Too Late. En eind november komt mijn allereerste album, mijn debuutalbum. Dus dat is helemaal gaaf. Ja, ik zing al sinds mijn 11e. Toen begon ik in mijn eerste bandje. En ik heb ook een zangopleiding gedaan in Utrecht. Maar het wilde steeds niet zo ver komen dat ik er ook daadwerkelijk van kon leven en echt dingen kon bereiken. En dat heeft The Voice natuurlijk wel gebracht. Ik zit eigenlijk een beetje in de pop-rock scene. Vroeger, toen ben ik echt begonnen met hardrock en dat is nog steeds wel waar mijn passie ligt. Ja, ik treed eigenlijk op door heel Nederland, op verschillende plekken. En op mijn site www.annehogendoorn.com. Daar vind je ook een agenda. Daar kun je altijd in de gaten houden waar ik optreed. Ik heb het misschien nog stemmen of net? Is het nog mogelijk? Ja, dat vind ik wel een goed idee. Ken het nog? Of? Nou, je bent wel wat aan de lette kant, jongens. Oh. Het is al... De sluiting nou is al voorbij, nee toch? Emiel, ik even troken in de reg. Nou jongen, daar komt hij, hè? Zet hem op. En laten wij dan maar even zien of dat nog een beetje geholpen had. Nummer 3. De Spotrockers, maar vliegen. Nummer 2. Die 2, maar ik heb een dream.
Ik zit hier aan een tafel. Nummer 1. De hoenekop met Jappie Commando. Jappie had een grote bek. Jappie had een grote bek. Jappie zwest graag uit de nek. Jappie zwest graag uit de nek. Het leger maken hem een man. Het leger maken hem een man. Maar ik loop er geen flikker van. Maar ik loop er geen flikker van. Jappie, Jappie, commando, commando. Jappie, commando, Jappie, Jappie, commando. Waar hebben we hier? Jappie commando, mijn bek door scheren. Jappie jongen, hoe is het nou? 6 dan nog steeds binnen commando's. Jappie commando. Nou, hoe een koppetje poerbaas. Ik had vorige week waar op een geheime missie was in het midden van Afghanistan. Voet ik heel in het zitten Taliban. Zwetse zweren van het leeuw. Doe er wonen, een boek schreeuwen. Een beste jongen zo goed als ballen. Maar de master zal er maat eens toedreeuwen. Jappie commando. Lessen, weer als haar ogen in je dekhouwerij in de cruise. Zo'n met de tos met de bek bij schoppen. Waar zit het toen achter de bar verstoppen? Jappie commando! Als ik niet geen lid en geet te draad en dan ren gelijk de hele kroeg vast als lassen. In een voetbalkantine, ik verrooi daar gewoon in een vechtmachine. Zwetse zweren van het leeuw. Doe er wonen, een boek schreeuwen. Een beste jongen zo goed als ballen. Maar de massa zal er maat eens toedreeuwen. Jappie commando, Jappie commando, Jappie commando, Jappie commando. Deze aflevering van Clipka Plus zit er al haast weer op. Maar ik moet natuurlijk wel even vertellen wie nog op stemmen is deze weekend. Dat is Skarrel, my fuck your mother. Gelukkig ben ik niet alleen, maar met fuck je moeder. William Scene's Transport Music. We say senses to ordinary day. En de hoenekop met Jappie Commando. Jappie commando! Surf naar clipka.nl en stem op die favoriete artiest. Ja, en de bands die er nou deze week uitgaan binnen, die kist echt gewoon share. Surf dan naar clipka.tv, daar kist 24 uur daags alle Frieske clips besjen. Takom wieke ben ik bij Reina Rodina, want zij had een nieuwe cd uit en presenteert die in poppodium Romein. Doekt Douwe Talma in de wraad van de ska, met Mr. Wallace, en is in de radiostudio van Noorderwien de documentband New Sense Memory. Heel graag ont nieuwe wieke. Dag!